Check, show en ontdek. Zij is altijd boeten. Aliet, wie kent er niet? Aliet! Hey, Reinoud. Is het lekker warm er binnen? Watje? Nee, niks. Ik sta in boeten en het is winter, het is hartstikke koud. En de binnenbissen die moeten de hele winter boeten blijven. Dat bindt ons echte bikkels. Kom. Ko, wat voor skiën binnen dat? Dit ben Drentse heideskiep. Oké. Ik ben ongeveer 130 nou. Oké. Ja. En had het net heel erg koud? Nee, net echt. Want ze hebben een vachtje, hè? Een wollen vachtje. Ja, Dat- en die en had, dat, had hun echt warm nou. Wordt echt warm, ja. Echt, dat is echt, dan krijg je de sokken, warme sokken, wollen sokken en gewoon een wollen trui. Ja, maar dan zijn ze nou sokken, maar ik zie je correct. Ja. Ze hebben de poortjes, hartstikke geen warme vacht. Daar zijn nagels, hè? De hoorns, hè? De klauwkens nou. En die liggen haast geen keel terug. En het is heel weinig bloed als ze er zitten, dus Ja. dat echt koud is zeker net. En als Oké. ze s'nachts sliepen, dan doen ze de poortjes mooi onder het lichaam, mooi oppervlakkig grond. En dan dan houden ze zitten zelf warm. En sliepen ze dan hier midden op de koude grond? Nee, deze schip die komen jongens de kooi in. Ja, leuk Aliet. Maar een warm loon is ik net gek. Ik zou ze eigenlijk wel heel graag even zien willen. Die hagedissen Ja, en die slangen. Dat kennen we. Nou, waar zitten ze? Dan moet je in het vader werk komen. Dit nou even? Nee, dat ken het. Dat kennen we maar eens opgraven. Maar dat doen we net. Maar hoe weten ze dat dan? Dat ze vierlijk gewoon, het wordt nou de dagen weer kwatten en... Nee, en de temperatuur gaat achteruit. Ja. Dus ze kunnen niet meer opwarmen. Hè? Dus dan worden ze net actief meer. En dan zwaar ze dat ze de grond niet in. Nou, En onder de gong is het dan warmer. het is warm, de aardwarmte. Hè? Dus, Want hoeveel graden is het er dan? Nou, het hangt van hoe je hebt, maar het zit om 6 graden, 4, 5 graden. En dat is ongeveer de normale situatie dat zo warm het er is. Toch? Zij zitten dus man onder de groen. Ja, Wat doen ze daar? helemaal niks. Nee. Helemaal niks. Nee, niks. Nee. Maar ze eten echt net. Nee, ze zwaaien wel dat die naaier en dat ze gewoon nog eten, dat ze een beetje een vetlaag hebben. Ja? Hè, en dat daar is een beetje op. Maar ja, hun stofwisseling, hè, ze verbranden heel weinig. Hè. Omdat ze zo weinig doen. Omdat ze zo weinig doen. Dus hè, het kost heel weinig energie. Dus winters dus in principe niks. Wat je tot het weer warmer wordt. In de winter sliep ik ze niet zien. Absoluut net. Nee. Jammer. Ja. Een mooie boel is dat. Maak het zijn reportage over slangen, krijgen we neer te zien. Wat voor ingang is dit? Dus een van de hoofdingangen neem ik dat. Nou, want Christian, dat is hier vrij vaak del komen. Want een das is vrij leeg, hè? Het is net een heugbeest, nou? Het is Nee. een lege kwartenpoort, nou? En dat is gewoon dat ijs met zijn buik gliet hij naar binnen. Zie je dat? Ja. Het is gewoon een glierspoor. Want de wissel van das is een beetje hollig altijd. Dat hij vrij leeg bij de grond is. En hoe liep het zo'n dasje in? Nou, daarheen kijken we die reptielen, nou, die ben koud en die toch niks vinden. Maar een das doet ik heel weinig. Die spaart zijn energie ik wel. Hij slaapt, maar hij echt een winterslaap had hij net. Hij kan gewoon dagen beneden door. Nee, want ze zijn nou ook boetenwest. Ja, ze zijn boet en west. Ja. Nou. Dat vraag ik me af. Hoe eten ze? Nou, 's winters doen ze bijna niks. Want
In de eerste zwaar ik dat ze heel vet binnen. Oké, En daar is een gezegd over een spreekwoord of een gezegde. Zo vet als een. das. Ja. Nou, die zit hier in de grond. Dus als het goed is, is ze zo vet als een das. Nou? Dus heel veel reserve. Ja, Dus ze hoeven net echt een soort te eten. Nou? en we krijgen zeker weer geen dos te zien, hè? Hier net. Nee? Kijk, zoals de reptielen zitten ze 4 in de grond. Lekker rustig, lekker warm. Maar als je je zien wil, het is heel simpel. Google je, dassen en we hessen. Nou, Nou, dat is niet hetzelfde, hè? het is net hetzelfde. Maar ja, Nee. Ze sliepen en dit is mijn geest. absoluut. Ja. Oké. Nou, Reinoud, dat jest het. Geen dossen te zien, helaas. Maar zij hier een heel best plak nevens mij. Oké, Ali, du bist een prachtige verslagje die het neer het zien liet. Mooi je dat.